waar ik doe en Gijs is daar één van. Opdachten we elke keer als we komen kunnen dat het echt voor elkaar is. Daar zijn we heel trots op. Is het partner. We hebben een prachtige dag, blauwe lucht, de zon schijnt. Dus beter hadden we het eigenlijk niet kunnen krijgen. Ik vind het echt zo spannend wat je doet en wanneer ben ik dan aan de beurt en welke kleuren krijgen wij dan? Ja, dat is natuurlijk hartstikke leuk dat soort reacties te krijgen. De saamhorigheid die de laatste jaren in de wijk ontstaan is door allerlei projecten op initiatief van de bewoners. Toen zijn we ons gaan verenigen en we gaan protesteren tegen de sloop. En dat resulteert vervolgens in dit. Ik ben hier gewoon ontzettend trots op dat het meeste wat hier gedaan wordt, dat gebeurt met vrijwillige inzet. Ik zie heel veel veranderingen. Met scholenwerk, met betegeling, met de ondernemersvereniging. Proberen we alle ondernemers lid te maken. Ik heb ook echt mensen gehoord die zeiden van, oh, die Hommelstraat, dat was altijd zo'n verloederd straatje. Het is een straat met heel veel potentie. De straat waar je wil zijn, zeg maar. Ik ben hier trots op de wijk, omdat er allemaal leuke initiatieven zijn. Een heel grote verrassing is om te kunnen zien en te ervaren wat er zoal in hun wijk gemaakt wordt. Heel veel mensen heb leren kennen en daardoor een heel erg dorps- en veilig gevoel heb gekregen. Als je over een jaar weer komt, dan ben ik nog trots. Er gebeurt hier iets. Wat je in Twente of in het oosten van het land nabuurschap zou noemen. Dus ik wens iedere stad in Nederland een wijk als Sint-Moorten toe.